Hallo allemaal en hartelijk welkom bij een nieuwe video van Speel met mijn kinderspeelgoed. Ik heb hier vandaag weer iets bijzonders voor jullie. Dit is namelijk de Crazy Balloon Set van Liciani. Met deze set kun je uit best wel normale ballons gewoon hele coole dieren knutselen. Dit speelgoed is bedoeld voor kinderen vanaf 4 jaar. En hier zie je al een paar voorbeelden. Zo zie je bijvoorbeeld hier een ballonvis. Je kunt natuurlijk ook heel andere dieren ervan knutselen. Maar het lichaam bestaat altijd uit een ballon. En dan kun je die zelf versieren en decoreren. En uiteindelijk heb je dan een hele coole ballon. We gaan de set eens eventjes uitpakken en kijken wat er allemaal bij in zit. Hier hebben we een zwarte stift. Waarschijnlijk is het ook eentje die op ballonnen blijft zitten. Het is best makkelijk om weg te vegen, zie ik. Het is een whiteboard marker, dat ken je misschien wel van school. Daar heb je dan vaak van die whiteboards. En daar kun je dan op schrijven met van die zwarte stiften. En dat kun je dan weer uitvegen. Nu gaan we eens kijken wat hier zit. Een heleboel ballonnen in verschillende kleuren. Hier hebben we blauw, wit, oranje, groen, geel en roze. Dan hebben we ook nog eens een pomp. De ballonnen hoef je dus niet zelf met je mond op te blazen, maar je kunt ze gewoon aan deze pomp bevestigen. En dan kun je ze heel makkelijk oppompen. Hier komt dan een luchtstroompje uit. Zo. En wat is dit dan hier? Dit zijn verschillende witte folies. Daar kun je dan waarschijnlijk op tekenen. En die kun je dan weer op de ballonnen plakken. Dit zijn namelijk van die blanco stickers. Dan hebben we hier nog een handleiding. Zo kunnen de ballonnen er dan uitzien op het einde. Hier hebben we bijvoorbeeld een panda, een beer. Dus dit is dan zo'n bruine beer en dan een uil. En hier een schattig kuikentje. Of zo'n bonte vogel, misschien is het wel een papegaai. Hier is een tijger. Een lieve heersbeestje. Er zitten echt heel erg veel voorbeelden bij hoe je deze ballonnen dan kunt versieren. En hier hebben we nog gekleurd papier. En dit is natuurlijk ook super. We hoeven helemaal niet zelf ogen, neus en monden tekenen, maar je kunt daar gewoon die stickers voor gebruiken en die kun je dan op de ballonnen plakken. Dat is natuurlijk nog makkelijker. Dat ziet er dan waarschijnlijk ook iets beter uit. Dat vind ik ook een goed idee. Ik vind deze Crazy Balloon Set echt heel leuk. Ik geloof dat het wel een leuk idee is voor bijvoorbeeld een kinderfeestje. Dan kun je dus allemaal verschillende creaties maken, allemaal verschillende dieren van ballonnen. Ik zou voorstellen, de demo die laat ik later zien bij do-it-yourself ideeën. Daar heb ik ook al eens laten zien hoe je heel simpel sneeuw kunt maken. En jullie kunnen dan nu eens even bepalen welk dier ik zou moeten knutselen. Een panda, een bruine beer, een varkentje en een uil. Een kuikentje. Zo'n vogel, gekleurde vogel. Een tijger. Dit is een pauw. Hier hebben we een kogelvis. Hier hebben we een lief heersbeestje. En hier hebben we nog een kat. Of een witte tijger. Dan nog een kip, een pinguïn.
of een nijlpaard. Of nee, een neushoorn moet dat zijn. Deze dieren, die kan ik maken. Hier nog een koalabeer en een konijntje. Uit deze dieren kunnen jullie kiezen welke ik dan zou moeten maken. En het dier dat de meeste stemmen krijgt, dat ga ik dan maken in de demo. Ik hoop dat jullie mijn video leuk vonden. Geef me een duimpje omhoog, laat een leuke reactie achter. En vergeet natuurlijk niet je op het kanaal te abonneren. Dan zien we elkaar de volgende keer. Doei!